eigenlijk een motorband. Ja? Nou, maar zie, hebben op een bepaalde manier gewoon zie je dus eigenlijk het begin van de vastelovend in Luien. Je hebben er ieder jaar een thema voor. En dat is iedere keer is het weer verrassend wat het is. En nu hebben ze dus een motorgroep van de Cats benaderd, schijnbaar. En dus met een hoop kabaal en tam willen ze dus de vastelovend in Luien. Dus dan zal dadelijk die man ook misschien wel gaan zingen of gaan aanspreken onderheen. En die man, dat zijn er vier? Ja, dat zijn 4 man die wat dat eigenlijk zo'n beetje gaan regelen. Maar dat is van de Katerzoet. Oh, dat is van de Katerzoet. Ja, maar ja. wat zien dat? Zien dat al prinsen? Of, Ja, vaak zijn het al prinsen. Er zijn ook verschillende bieden die wat dus ook artiesten zijn, die wat zingen doen, die wat in de buitenavond actief zijn. Dat zijn eigenlijk echt wel actieve lui in het Nederlands. Dat is trouwens ook de voorzitter geweest van de vastelovend, eigenlijk van de katerstand, zou ik zeggen. Maar dat is over het algemeen nu eigenlijk ook te spreken. We springen ook bij de leedjesmiddagen, we springen ook bij de buitenavond en alles. Nou, ik zal heel eerlijk zijn, ik ken plekken waar ze het minder spectaculair doen, de inscheten van de Ja, maar carnaval. voor ons is dat ook wel een verrassing. Want wie weer het OLS hadden gewonnen met de chaterie, toen hebben ze het eigenlijk het hele thema om de chaterie heen gedaan. Toen gingen ze dus hier ook echt staan te scheten. Toen hadden ze een scheetboom en alles gemaakt, maar dat is ieder jaar een nieuw thema. En is dat ook ieder jaar met een komische noot? Ja. Er zit altijd gaat grappig aan, of er komt een gek liedje voorbij, of een gekke spreuk. Iedere keer geen uit. Wat ziet je, Bekker? Ja, ik ben de kok van de Neeldergarde. Van de wat? Van de Neeldergarde. En wat is de Neeldergarde? De Neeldergarde is een garde. Dus eigenlijk zoals het vroeger was. Wat de garde, dat zijn mensen, we hebben ook geweerdragers, officier, we hebben een kanonier. Dat zijn de mensen die wat eigenlijk het Neelse beschermen. Vooral rond de vastelovend, zeg maar, speelt het dan voor ons. Dat we dus eigenlijk te zien om alles wat met de vastelovend te maken heeft, beschermen. Zo, dat het allemaal eigenlijk leuk, gezellig blijft. Maar dat is allemaal met een grappige noot uiteraard. Maar we zijn zelf ook heel zwaar actief in de vastelovend. En aanwezig door met te doen en veel dingen, eventuele bontavond, leedjesmiddagen en alles. Met hoeveel man ziet je bij de garde? De garde zit voor het moment met een 15, 16 man. Die zijn vanwege, ja, jeugd gaat moeilijker worden, ook om die te haaien op vandaag. Maar voor haaien het toch goed rijden, we hebben een paar doordouwers erbij. En ieder jaar trekken we toch wel weer de kern. Want we zijn nog lang niet aan de pil. Rustig feesten, dat loont weer nooit. Dan vind je weer toch maar niet verknooid. Met de kater op de sokkel en de mokkel op de open zaal. Op de blijf goed. 11 scheut gelost. Ja, dat gaat eigenlijk. Ja. Maar ze hebben dus een afspraak gemaakt met onze kanonier dat ze dat doen om te beginnen met een fakkel wat maar aangestoken werd. En dan gaat eigenlijk het hele verhaal door, zeg maar, dan komen die scheut. Maar ze vullen eigenlijk het graagje in en veel zijn er dan bij om te ondersteunen. En dit is dan een beetje de vriendhof van Niels. Ja, feiten wel. Ja, zo kunnen ze het zeggen. Ja. Is dit een goede opkomst? Ja, vind ik wel. Nou, we hebben het ook wel eens druk op. Maar dat valt me op. Kieten zijn er natuurlijk ook die wat naar Maastricht en zo. Ja, dat is logisch. Maar qua opkomst, ja, kan ik zeggen, is dit... Maar de zuur zo, het club ook lekker bij je allemaal. Hè. Gewoon lekker gezellig omheen. Dat is ook eigenlijk gewoon omgeven in de vastelovend. Dat ze het allemaal lekker samen dus, lekker alles samen pakken. Alles één en omheen. En wat gebeurt er nou dadelijk als het, want wie lang duurt dit nou? Dat ik kan horen. Oh ja? We hebben veel niks in te zeggen. Ja. Kijk, dat is vastelovend, hè. En, ja, precies. Ja. En in principe zijn de katers degene die wat het seizoen willen openen. Alleen veel zijn er pure ondersteuning in. Maar wie ze het verder invullen, daar weten veel dus ook niks van. Hey, maar de katers zelf, hè, de vastelovensvereniging, ja. Hè, waar zien die nou dan? Die staan eigenlijk voor een groot gedeelte. Dat zijn de mannen die wat openen. Nou, daarachterdoor staan er van de kapel. Waar die gewoon op een gegeven moment ook spelen. Er zal waarschijnlijk ook een stuk van de jeugd bij zitten. Maar dat is een complete invulling. Die geven er gewoon een eigen rol aan. En de prins is er al afgetrooien? Nee, nog niet. Nee, dat is nog niet afgetrooien. Die zal waarschijnlijk toch, of hij moet nog komen, of dat ze er nu een heel andere draai hebben gegeven. Oké. Dus we zijn niet 100% ervan... Geen lottig ook maar verrassen. Ja, precies. Ja.
Dit is eigenlijk gewoon heel verhaal. En als we gevraagd werden, dan vullen we dat met in. Hè? Want maar zo gaat het met alles. Het inschieten van de vastelovend, ja, nou ja, heeft dat ook wel eens mindere tijden gehad, hey? Nou, vanaf dat vierde kanon hebben, zeg maar, zit er dus Koningstein erbij. Maar dat is ook wel eens minder geweest, joh. En dan vulden ze dat gewoon ook op zo'n manier in. Dus er was altijd wel wat te doen, dat wel. Hier begint het eigenlijk al. En als dit programmaatje nou dadelijk afgelopen is, krijgt dan iedereen weer naar huis? Of? Nee, het is de bedoeling. Ze proberen het altijd zo, de invulling aan te geven, om het naar de cafés te krijgen. Oké. Want ja, ik bedoel, de politie, ja, niet die boete, over het algemeen trekken ze toch wel naar de cafés her. En dan gaat het spel dan gewoon door. Hè. En de diehards, ja, die sloeten ook. Ja, die sloeten. Dus ben ik zelf ook vaak bij. Oh ja? Want moest er nog een bepaalde voorwaarde voldoen om bij de Nedergaarde te komen? Nee, in principe niet. Nee. Voor kennen doen denk maar dat voor het vierde gemeente spelen. Van weet je, die orde van goed gedrag zal ik het maar doen. Maar nee, luister, meestal wat erbij komt, dat zijn toch wel mensen die wat hier bekend zijn. Hè. Zo is het ook. Hè. Want veel zijn gewoon in de groep te zangen is uit de chatterie. Want Neel is een kleine kern. Nou heeft ze te maken met 11-11 ja. vandaag. Ja. Concurrentie van de grote steden in Maastricht. Ja, Venlo. moesten daar ben gewoon moesten eigen ding kunnen doen, denk ik. Dan vastelovend moesten we gewoon vieren zo wie er is. Ja, maar het trekt natuurlijk wel de mensen. Nee, mensen dus, hoe de deur op 10 dagen. Ja, dat wel, maar de lui die wat echt hier aan het Nederlandse verbondje zijn, die zijn dan tegen dit hier nog wel terug. En wat gebeurt er met de carnaval hier? Dan is hij ook van alles doen. Dat is normaal. De optocht wordt dus nu voor het allereerst wordt dat dus nu vastelovend village. Dus dan wordt vanaf hier het Bedjesplein de hele Roodtoestroot tot aan de plus aan de kant wordt dit helemaal toegeboet. Dus dan maken we dus echt een vastelovenskern hier. En wie noemt je dat? Het vastelovensvillage. Het vastelovensvillage. Ja, dus dat wordt een hele nieuwe opzet van de vastelovend hier in Neel. Maar begreep je dat nou dat een optocht dit jaar? De optocht, nee, dan komt er dus voor komend jaar met de vastelovend geen optocht hier in Neel. En waarom niet? Omdat er toch de animo een beetje van terug aan lopen was. Nou, en dat de lui toch, ja, er zijn meerdere dingen wat erbij komen kijken, dat kan nog het weer zijn. Maar ze willen gewoon eens een ganz andere opzet. En daar hebben zich mensen uit het Nederlandse veel bij ingepakt. En die gaan daar aan werken om dat op te zetten. En de Garen onder andere? Nou ja, er zijn dus externe mensen die wat zich ermee bezig houden. Maar dat geeft dus de bedoeling is om dat in de loop der jaren te laten groeien. Tot gewoon een heel leuk evenement. Stond weer heel veilig trouwens? Ja, hij steekt tegen kan met het vuur. Ja? Ja. Hij zit in de grote bank. Nee, oké. En de mensen er wonen ook niet? Nee, geen wat. We hebben het gemeld, dus hij heeft de betonmuren opgetrokken. Nee, dus... En we doen niet met scherp zitten. Kun je alleen maar een vlammetje. Een vlammetje. Oké. Alle gaan. Zo ongeveer. Nee, maar vastelovensvillage, Ja. dat betekent wel, en dat vind ik persoonlijk, een van de mooiste dingen aan de vastelovend. De vastelovend kent zichzelf steeds weer opnieuw uitvinden. Hè? Ja, Er ontstonden nieuwe initiatieven. Het is ook de bedoeling dat er dus een hele hoop mensen zich in principe zelf melden. Maar er waren ook mensen door de groep wat dat regelt benaderd om door actief aan mee te doen. Want kijk je wat eerder aan de optocht mee deden, die kunnen er nu ook nog dingen doen. Maar door Biekum tussen onlangs dat er dus ook de mogelijkheid is om bijvoorbeeld iemand die wat normaal niet de kans krijgen om morgens te gaan zingen of een gek ding, een gek optreden. Maar die mogen dan Die kunnen gewoon die dan nog ding doen. Dus dat krijg je allemaal. Je hebt zelfs de mogelijkheid om die wagen, wat ze normaal gesproken hebben, mee te nemen en die hier te stallen. Ja. Zodat het bijvoorbeeld in de boete staan, wat normaal nooit in de optocht metgeeft, toch eens op een vastelovenswagen kan staan. Ja. Maar zijn dat dan de wagens van vorig jaar of zo? Nee, het zijn altijd nieuwe wagens. Ja, want de meeste verenigingen zijn sowieso, dus van hier van de dorp, zeg maar de kern in Maasneel, of Heuren weer een munt. Maar gaan ook nog een muntje op toch met. Dus die 2 dagen hebben ze sowieso. Nou, dus diegenen wat er een wagen al vroeg besteld hebben, die zullen nu ook hier in de wagen, zeg maar, hebben staan. Maar Veer hebben er zelf als kader dus wel voor gekozen van, hey, Veer doen dus geen wagen er zitten, we zijn dus zo actief binnen dat gebeuren op onze manier. En dan dorpje hebben we dat morgens over, dus wel met in de stad, dat wel. Maar dat wordt best wel een happening. Dat is helemaal nieuw. Dus voor ons is het ook verrassend. Dat is wel Maar spannend, hè? Ja, het is voor alle kant spannend. Hè? Ja. Kijk, neem eens met wat eigenlijk echt gaat gebeuren.
wat komt er, wijn komt er. En ja, we zijn ook als groep duchtig aan denken van, hey, wie kan hier een invulling in geven dat het ook eigen meerwaarde heeft voor iedereen. Want als ze het niet probeert, dan Nee, komt ze gezond er gezond wel achter. achter. Ja, dan wordt ze klaar. Wel, dan, En voordat ze het in de gaten is het misschien te laat. Ja. En is de Kijk, de vastelovend... kind Je toch moest heel gewoon gemakkelijk. op een vruchttijdstip moest ze erbij zijn. En ja, ik heb het idee dat ze die vrucht gezakeld hebben van, hé jongens, hier moet geen anders gebeuren. We moeten een nieuwe wijn draaien. En ja, ik vind het initiatief wat ze genomen hebben, gedurfd. Maar was ik. Die 11 scheuten, Ja. wie mag die nou lossen? Onze eigen kanonier en officier Piet Opbroek. Normaal is dat Piet meestal assisteer ik hem daarbij door of het bunk aan te geven of met het fakkeltje te lopen. En dat is onze officier wat eigenlijk verantwoordelijk is. De mens is gewoon verantwoordelijk voor, voor alles goed. Is dit de toekomst van... Ja. Dat noemen we veel. Dus noemen we niet het pakje gedaan, maar het is ook een compleet pakje. Hij heeft ook wel eens als kok metgelopen. Dus een grote kok en kleine kok. Dus die zit al bij de gaten. Ja. Is vanaf de geboorte is dat let. Ja. Hier En hij is moeders van. dat 1 jaar was, is er metgegangen als hofnar. Ja. Nou, een narrenpakje gemaakt met een bellenmuts, alles erop en eraan. En dat ging er met in de bolderker. Verse wafels gebakken en hij deelde het uit. Dus dat moet ooit moet hij wel een keer prins weer. Dat moet gewoon, dat kan niet anders. Hey jongens, ik vond het super leuk. En ik zie nou dat... is dat de vorst? Dat is de prins. Dat is de Ja. nogprins. Ja, dat is in feite de aardprins. Of we met een stap kunnen gaan. Adjudant hebben geen nuts op. Dus, hier zit toch voor mij. Nog even doorbieden. Dan wil ik vragen aan de kapelmeester om het nieuw deel in te zetten voor de opening van Proficiat. wat